Jorke 532 werd bij Fokker Siebren de Vries geboren als Jorke van de Kamperdiek. Jorke 532 is de eerste goedgekeurde zoon van Menne 496. Zijn moeder is een stermerrie met dubbel A-predicaat van Tjalle 454. Jorke heeft een stokmaat van 1,68 meter. Hij komt uit stam 110 en zijn verwantschap is 18,7%. Jorke 532 is een heel fijn en aanhankelijk paard in de omgang. In het werk is hij sympathiek. Hij wil graag werken en blijft altijd zijn best doen. Hij is een nog jeugdige hengst die altijd geconcentreerd is en reactie geeft. Jorke 532 heeft voldoende rasuitstraling, waarbij hij een wat edeler hoofd mocht hebben, maar veel lengte heeft in zijn voldoende verticale hals. Daarbij heeft hij voldoende behang en een dikke staart. Jorke 532 is grootramig, langgelijnd en met een opwaartse romprichting. Hij beschikt over een sterke bovenlijn en een kruis met veel lengte. De hengst heeft veel lengte in zijn goedgestelde voorbeen. Het achterbeen is licht sabelbenig. Zijn B-werk is verder voldoende van kwaliteit. Jorke 532 is als driejarige in het centraal onderzoek gekomen. Vanwege ziekte is hij een week later aangeleverd en had wat tijd nodig voor zijn herstel. De hengst heeft gedurende de trainingen veel progressie laten zien en hij heeft zich positief ontwikkeld. Jorke 532 toont aanleg als rij- en aangespannen paard. De hengst beschikt over 3 taktvaste basisgangen, waarbij vooral de galop positief opvalt. Hij kan klein galopperen en heeft veel vermogen tot sluiten. Zijn draf is goed gedragen met een goed voorbeengebruik en een goed ondertredend achterbeen. De stap is goed van takt, voldoende ruim en hij toont daarbij voldoende activiteit. Jorke 532 kan een opwaartse bouw en een sterke bovenlijn met goede kruisligging doorgeven. De hengst valt op met zijn werkwillige en gemakkelijke karakter en een goede instelling.